Groot nieuws! In de Biesbos is het eerste visarendkuiken van Beleefde Lente geboren. Vader brengt moeder en kuiken meteen iets te eten. Voorzichtig voert moeder het kuiken kleine hapjes. Er liggen nog 2 andere eieren in het nest, dus die kunnen nog uitkomen. Hoeveel kuikens zijn er inmiddels bij de kerkuilen? Het is lastig tellen, ze zitten bovenop elkaar, maar het zijn er in elk geval 6. Het oudste en het jongste kuiken schelen maar liefst 2 weken en dat zie je. Vader brengt elke nacht 10 tot 20 prooien naar de kast. Er ligt werkelijk een tapijt aan muizen, dus er is genoeg voor iedereen. Moeder Slechtvalk voert haar grote kinderen vanaf het rooster. De kuikens hebben voor het grootste deel hun volwassen verenkleed en durven al buiten de kast hun vleugels te oefenen. Dat ziet er al goed uit. De 2 broers gaan op verkenning op de toren. Zo wordt hun wereld stapje voor stapje een beetje groter. Ook de oehoekuikens zijn flink aan het trainen. Goed met die vleugels wapperen. Of even een sprongetje. Oh, dat gaat mis. Nou ja, het gaat met vallen en opstaan. De zeearendkuikens groeien hard en hebben al een mooi donker verenkleed. Maar ja, lang kunnen we er niet van genieten. Een van de kuikens die flatst rechtstreeks op de camera. Jammer, hopelijk zorgt een lekkere regenbui ervoor dat we snel weer wat kunnen zien. En nog even terug naar de visarend. Daar is inmiddels ook het tweede kuiken uit het ei. Het wordt een mooie zomer voor de visarenden.